bij Quality Pastries maken we tompoesen, cakegebak en soezen. We hebben diverse klanten in heel verschillende segmenten en markten. Het grootste gedeelte van de klanten die we hebben behoren tot de retail, dus de supermarkten. Maar we leveren ook aan bakkerijen en aan restaurants en aan home service, dus mensen die de producten bij je thuis brengen. Onze klanten zijn naast Nederland verdeeld over de hele wereld. We hebben daarom wel een tijdje geleden een strategische keuze gemaakt om te exporteren naar een beperkt aantal landen, zodat we de smaakprofielen van die klanten heel goed kunnen leren kennen. We kennen de smaakprofielen van Australië, van de Verenigde Staten, van Frankrijk, Duitsland en van Engeland. En daar zijn we heel erg goed vertegenwoordigd. De producten die naar Frankrijk gaan zijn heel anders dan degene die naar Engeland gaan. In Frankrijk houdt men heel erg van roomboter en van volle smaken. En in Engeland is het wat meer prijsgedreven en gaat het wat meer met margarine. En is het wat luchtiger, de luchtige banketbakkersroom. En in Frankrijk is het een veel vollere vulling. En bijvoorbeeld naar Australië, daar gaan bites naartoe. Het zijn laagjes bladerdeeg met daarop vulling in diverse smaken. En er wordt heel veel in het kerstseizoen, in het laatste seizoen, dus in het najaarseizoen wordt daar verkocht. Onze toekomstdroom is, we hebben hier een ontzettend mooi bedrijf in Weert staan. Maar we zouden heel erg graag willen uitbreiden en hiernaast hebben we nog een stuk land liggen. En daar zouden we heel graag willen uitbreiden, zodat we nog meer tompoesen en cakegebak kunnen gaan maken over de hele wereld.